Goedemiddag. Ik zal hem even doorklikken. Ik heb hem heel verkeerd beeld. Mijn naam is Tom Hackmann. Ik ben van Ortic, directeur-eigenaar. En eigenlijk belangrijker, ik ben trainer-coach. Dat vind ik eigenlijk meer interessant. Waar houden wij ons mee bezig? Sinds 2005 zijn we gevestigd in Haarlem. We houden ons bezig met vitaliteitsmanagement. En ook gekoppeld aan het nieuwe werken. Nou, concrete producten die wij leveren is training, coaching en advies. Daar houden we ons mee bezig. Onze doelgroep dat is zowel bedrijven als overheid. Nou, als we kijken naar het nieuwe werken, wat heeft vitaliteit met werken te maken? Vitaliteit is voor ons, heeft een betrekking in ieder geval op het grootste kapitaal binnen de onderneming, de mens. De balans tussen werk en privé, dat is eigenlijk de grote crux waar we tegenaan lopen van is dat nou wel zo handig, is dat nou wel zo fijn? Nou, je kan het benaderen als het glas is half leeg of het glas is half vol. Ik ben nogal positief ingesteld waar dat gaat. Ik zie heel veel kansen en mogelijkheden. Vrijheid, minder stress, dat vind ik de belangrijkste zaak. Je hebt dus tijd om bijvoorbeeld je kinderen naar school te brengen. Terwijl je ook nu is het vaak van ik heb om 9 uur ook een afspraak. En dan sta ik in de file, dus ik moet vroeg weg, je moet voor alles regelen. Die kansen krijg je. Je kan het werk zo indelen als je zelf wil. Als je functie dat toelaat, daar gaan we even vanuit. Betekent wel dat de verantwoordelijkheid voor het werk enorm gaat verschuiven. De werkgever die zal heel veel verantwoordelijkheid moeten loslaten en overdragen aan zijn werknemers. Betekent dus ook dat die werknemer een tandje bij moet zal gaan zetten. Het is niet meer zo dat hij van 9 tot 5 werkt en daarna is de vrije tijd. Nee, dat gaat door elkaar heen lopen. Dus het geeft veel vrijheid, maar ook heel veel verantwoordelijkheid. Wij passen het zelf toe actief in ons bedrijf. En ik merk dat ik het zelf heel prettig vind als ik 's middags denk van ik zak een beetje in, ik ben niet productief. Ik ga een uurtje of 2 naar een sportschool of ik ga lekker naar buiten. En het feit dat er werk blijft liggen, dat betekent dat ik dan 's avonds even door moet werken. Maar waar ik 2 uur in de middag over doe, dat heb ik in 1,5 uur of een uur heb ik dat 's avonds gedaan. Dat geldt bij ons voor iedereen binnen het bedrijf. We zijn er heel blij mee, moet ik zeggen. Nou, wat betekent dat voor de werknemers om je heen? Ik zou bijna vragen van wie heeft er hier tevreden werknemers? Niemand? Dat is een heel triest verhaal, wordt het dan. Achteraan zit iemand, ja, die steeds mogelijk. U hebt tevreden werknemers, u ook. Ja, ik ben bijna geneigd om te zeggen van, we weten er mooi klaar mee. Want tevreden mensen, in mijn beleving, zitten die op een terras. Wat ik wil zien is bevlogenheid. Mensen die met passie werken. Daar gaat het om. TNO heeft onlangs een onderzoek gedaan over bevlogenheid en tevredenheid. Die 2 verschillen. En daaruit blijkt dat gepassioneerde werknemers, of in ieder geval mensen met bevlogenheid, 20% productiever zijn. Nou, ik ben een snelle rekenaar. Ik zet 5 bevlogen mensen naast elkaar. Die leveren dus evenveel arbeid als 6 tevreden werknemers. Ik geef hem even mee als tip bij u. Passie, daar gaat het om. Wat is vitaliteit? Nou, ik heb een hele simpele wiskundige formule daarvoor. V is E plus M, oftewel energie en motivatie. Energie halen we uit een gezonde leefstijl. Beweging, gezond eten, dag- en nachtritme, dat soort zaken. Een gezonde leefstijl. Motivatie haal je uit, noem maar even je intrinsieke motivatie. Waarom doe je wat je doet? Hoe gepassioneerd ben je in je vak, in je werk? En het gaat ook om een stukje mentale weerbaarheid. Dat hoort eigenlijk ook bij je gezonde leefstijl. Ik zeg maar, je kan een bruisende geest hebben, maar je kan alleen maar wonen in een bruisend lijf. Dat is een leuke combinatie. Nou, een leuk voorbeeld hoe ze dat hebben opgepikt is de firma Orbea. Ik weet niet of iedereen dat mensen dit bedrijf kennen. Orbea is een Spaans bedrijf, gevestigd in Baskenland. En daar hebben ze op een gegeven moment gezegd van wij willen geen werknemers meer, wij willen mede-ondernemers. En dat vond ik wel een hele mooie context. Elke werknemer, van hoog tot laag, is daar aandeelhouder in het bedrijf. En wat daar ontstond, is dat de mensen veel meer betrokken waren bij het bedrijf en het product. Een soort trots, waardoor ze ook een tandje harder gingen lopen.
wat je zag is dat het ziekteverzuim omlaag ging. Ik zeg niet dat ze minder ziek waren, maar het ziekteverzuim gaat omlaag. Dat zijn twee grootheden, niet te vergissen. De betrokkenheid bij het bedrijf was erg groot. Op dit moment zijn ze ook marktleider in Spanje en ze beginnen een aardige export inmiddels op te bouwen. Ik wil niet zeggen dat u dit meteen moet gaan toepassen. Dit was een systeem, zou ik maar zeggen, wat bij Orbea in ieder geval heel goed aansloot. Ik wil niet zeggen dat het bij elk bedrijf zo zal zijn.